Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet.
Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw troon zijn wij gekomen. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u en alles is tot u. Openbaar aan ons uw heerlijkheid. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. Want alles is door u en alles is tot u. Openbaar aan ons uw heerlijkheid. Heilig, heilig, heilig is de Heer. Jezus is koning, breng hulde
Ik spreek Jezus. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Tot iedere verslaving breken zal. In hem is er hoop en echte vrijheid. Ik spreek Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Over alle onrust, alle angst. Vrijheid voor wie worstelt met depressie. Ik spreek Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam Jezus. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam Jezus. Roep Jezus van de daken, Jezus overal. Jezus in het duister dat de vijand buigen zal. Over mijn familie spreek ik de grote naam Jezus. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. Uw naam geeft leven, uw naam geneest ons, is vol van kracht. Jezus breekt alle banden, brandt in het duister, schijnt in de nacht. In geloof spreek ik de naam van Jezus. Over ieder hart en elk verstand. In zijn aanwezigheid vinden wij vrede. Ik spreek Jezus.
Welkom allen bij de nieuwe editie van Hoop en Zegen, uw wekelijkse gospelprogramma. Vol muziek, met gebed, wanneer we ook het woord van God tot u brengen. Welkom deze donderdagavond. Het is vandaag 11 juni en een blik op onze klok hier in de studio leert ons dat het precies 11 minuten voor 7:30 is. En we zenden uit vanuit de studio in Utrecht. En het is nu 15 graden. Het regent zachtjes buiten. Geen weer om buiten te lopen, maar het is weer om God te gaan zoeken. Dus vanavond open je hart. Open je hart en vraag God om in je hart te komen vanavond. Vanavond gaan we een mooie tijd samen hebben met elkaar. Het is een mooie dag. Een dag die ons geschonken is. Het is niet een dag waar we om hebben gevraagd. We hebben geen formulier in moeten vullen. En heel eerlijk gezegd, we hebben het ook niet verdiend. Maar het is puur door genade dat we deze nieuwe dag cadeau hebben gekregen. Dus laten wij samen, u en ik, vanavond in alle nederigheid voor zijn aangezicht gaan. Met een hart vol dankbaarheid. Bid met mij het volgende gebed. Je kunt mijn woorden herhalen of gewoon luisteren naar mijn woorden met geloof. En vanavond bidden wij. Heer Jezus, we danken u voor deze mooie dag dat u ons heeft geschonken. We danken u voor de genade die wij ook vandaag weer hebben mogen ontvangen van u. En op dit moment, nu we hier staan voor uw aangezicht, roepen we uit naar u. We strekken onze handen uit naar u en we vragen u om te midden van ons te komen. Kom in ons hart, kom in ons leven, kom in volle majesteit, kom in volle kracht. En we vragen u uw genade voor degenen die vandaag de gevolgen van ziekte hebben moeten ervaren. We vragen uw genade voor al diegenen die vandaag verdriet hebben moeten dragen. Pijn hebben in het hart. Misschien door het verlies van een dierbare of om een andere reden. Wees voor elk van hun, lieve Heer Jezus, een bron van kracht, een bron van vrede. Vul hun, wijs hun de weg. We vragen ook uw genade voor degenen die vandaag twijfelen over het geloof. Degenen die vandaag uitroepen naar u van help. We hebben u nodig. Dus vanavond erkennen wij u als onze Heer en als onze redder. Vanavond erkennen wij dat wij u nodig hebben. Dat wij niet zonder u kunnen. Qua kracht zijn wij beperkt. Maar in u putten wij uit een bron van onuitputtelijke kracht. Daarom vragen we u ook om uw genade voor degenen die vandaag nog dwalen in de duisternis. We vragen u om uw hand uit te strekken naar hun toe. Om ze bij de hand te pakken en naar u te trekken. Trek ze heel dicht tegen u aan. Zodat ze kunnen ervaren wat het is, wat het betekent om geliefd te zijn door u. Wat het betekent om Gods liefde te mogen ontvangen.
om Gods genade te mogen hebben. Er zijn nu mensen die in grote nood zitten. En we hebben de overtuiging dat u niet de andere kant uitkijkt, maar dat u omkijkt naar een ieder die op dit moment in grote nood zit. We danken u daarvoor. En we danken u ook voor de mogelijkheid dat we vandaag weer hebben ontvangen om dit programma te kunnen maken en uit te zenden. En dit programma maken wij volledig ter ere van u. Tot uw eer en tot uw volle glorie. Dit alles in Jezus' naam. En u en ik zeggen samen. Amen. Amen. En amen. Welkom bij Hoop en Zegen, de hoop der dingen, de editie van 11 juni. En laten we vanavond onze harten openen om al dat goede te kunnen ontvangen die de Heer klaar heeft staan om te geven. Dat u op ons meeluistert op dit platform betekent dat u op een goede plek zit. En er is een reden waarom u vanavond op dit platform zit. Laat u aangeraakt worden vanavond. Laat u vanavond gevuld worden. Laat u vanavond onderdompeld worden in de Heilige Geest. Welkom bij Hoop en Zegen. Heer, u bent wonderschoon. Wonderschoon, wonderschoon bent u, Heer. Mijn ziel verlangt alleen naar u. Adembenemend, hoe geweldig is uw naam. Mijn passie, affectie, alles voor u, ben toegewijd aan u. Wonderschoon, wonderschoon bent u, Heer. Mijn ziel verlangt alleen naar u. Adembenemend, geweldig is uw naam. Mijn passie, affectie, alles voor u, ben toegewijd aan u. Zing wonderschoon, wonderschoon, wonderschoon bent u. Mijn ziel verlangt alleen naar u. Zing adembenemend, geweldig is uw naam. Mijn passie, affectie, alles voor u, ben toegewijd aan u. Halleluja, God van mijn heil. Halleluja, God van mijn hart. Oh, halleluja, u bent er bovenal wat leeft.
geven alles aan u, want u komt het toe. Alles voor u, alles voor u, alles voor u, koning Jezus. Alles voor u, alles voor u, alles voor u, koning Jezus. Zing alles, alles voor, alles voor u. Alles voor u, yeah, yeah, yeah. Koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, mijn maker en vriend. Mijn burcht en bevrijder, mijn rots en mijn anker, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus. Koning Jezus, yeah, yeah, yeah. Koning Jezus, koning Jezus, yeah. Hij is de koning der koningen. Hij is de Heer der heerscharen. Hij is de Alpha en Omega. De Alpha, Omega. Mijn maker en vriend. Mijn burcht en bevrijder. Mijn rots en mijn anker. Koning Jezus, mijn maker en vriend, koning Jezus, mijn voorziener, koning Jezus, mijn beloner, mijn herder, mijn helper, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus, koning Jezus. Yeah, halleluja, halleluja. Glory voor de koning, glory voor de koning. Yeah, come on, zijn naam is Jezus. Come on, iemand geef hem prijs. Iemand geef hem lof. Hij is de koning der koningen. Hij is de Heer der heerscharen. Er is niemand zoals Jezus. En er is kracht in de naam van Jezus. Er is genezing in de naam van Jezus. Halleluja. Jezus, Jezus. Ah, ja, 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 ja. My God. Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen.
een prachtig nummer. En het volgende nummer selecteren wij speciaal voor iemand van wie wij ontzettend veel houden. Het volgende liedje is speciaal voor Mercedes Oma Chechi Soliana. En we selecteren het volgende liedje ook voor Romanda Molina. Dat jullie een hele gezegende avond hebben en een hele goede week vol van Gods glorie. Speciaal voor Oma Chechi en Romanda Molina hebben we het volgende nummer.
that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. It was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Through many dangers, toils and snares that we've already come, 'tis grace that brought us safe so far, and grace will lead us home. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, oh, but now I'm found. I was blind, but now I see. I was blind, but now I see. Prachtig nummer. En het is inmiddels 13 minuten voor 8. Langzaamaan gaan we naar de rubriek waarin wij het woord met u delen. Als u vanavond uw Bijbel bij u heeft, dan wil ik u vragen om alvast het boek van Richteren klaar te zetten. En vanavond gaan we lezen vanuit Richteren, hoofdstuk 16. In het volgende nummer selecteren wij speciaal voor al onze luisteraars in Bonaire, Curaçao en Aruba. Ook onze luisteraars, want we hebben ook luisteraars vanuit andere delen van de wereld. Maar dit nummer selecteren wij speciaal voor onze luisteraars vanuit Zweden. Speciaal voor jullie hebben we het volgende nummer.
Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Essa aqui tá o programa Comissão Dia Novo com o Senhor. De Jalona para Javierne, de Jesus para Honor de Merdia, aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Sintonizanos e recebi boa bendição para meio de cantiga não cristã. Mensagem, orações, felicitações, saludos e hope primas. Bom dia, carregar com bendição está começar aqui na Rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Una nueva semana con el Señor. Recibe tu bendición y comienza tu nueva semana con música cristiana, oraciones, testimonios, mensajes bíblicos, saludos y mucho más. Todos los lunes de 7 a 9 de la noche, aquí en Radio Comienza un Día Nuevo. Se mueven los dinteles del cielo cuando yo le canto a mi Dios. Welkom dat u aan ieder die op dit moment naar ons programma luistert. En het is zover om het te gaan hebben over het thema van deze week. En vanavond wil ik tot u delen over de comeback. Het woord comeback is echt een typisch Amerikaans woord dat eigenlijk niet veel meer betekent dan een grote terugkomst, een tweede kans die mensen krijgen nadat ze in grote moeilijkheden zijn geraakt, nadat ze in een diep dal zijn beland. En dan krijgen ze een tweede kans om terug te komen. De comeback, de tweede kans. Dat is het thema dat ik vanavond met u wil delen. Dus open uw hart vanavond om het woord van God te ontvangen. Laat u aangeraakt worden. Laat u gevuld worden door het woord van God. En we weten allemaal dat het woord van God nooit van hem uitgaat en terugkeert zonder te voldoen aan het doel dat hij heeft meegekregen. En we hebben ook niet alleen voldoende aan het dagelijks voedsel dat we tot ons nemen, maar we hebben ook het woord van God nodig dat onze geest en onze ziel voedt. Dus vanavond spreek het uit. Abba, Vader, spreek tot mij, want ik luister. En ik wil het volgende aan u vragen. Wat hebben de acteurs Brendan Fraser, John Travolta, Mel Gibson en Robert Downey Jr. met elkaar gemeen? Afgezien dat ze acteurs zijn, afgezien dat ze op dit moment grote namen zijn in de filmwereld. Wat hebben ze met elkaar gemeen? Wat ze met elkaar gemeen hebben is dat ze allemaal een periode hebben gekend waarin
ze in een diep dal hebben gelegen. Een periode waarin het helemaal niet ging met hun carrière, met hun levens, waarin ze vast zijn gelopen in het leven. De ene heeft een wat langere tijd van stilstand meegemaakt dan de andere. Maar ze hebben allemaal gemeen dat ze door een diep dal zijn heen gegaan. En dat ze op een gegeven moment een tweede kans hebben gekregen om die comeback te maken. Vooral de acteur Robert Downey Jr., die we nu in beeld gaan zien, is door een ontzettend diep dal gegaan. Wat heeft dat met onze thema vanavond te maken? Het heeft heel veel mee te maken. Want Robert Downey Jr. was in de jaren 90. Klinkt allemaal heel ver weg, maar dat was de vorige eeuw. Dat was 40 jaar geleden. In de jaren 90 en ook aan het begin van deze eeuw was Robert Downey Jr. verslaafd. Verslaafd aan drugs, verslaafd aan alcohol. En hij had moeite om zijn leven weer op de rit te krijgen. En hij ging van de ene afkikkliniek naar de andere. En op een gegeven moment, als mensen het over hem hadden, dan hadden ze het niet over de acteur die talent heeft, maar ze hadden het over de acteur waar het niet meer goed mee zal komen. Die is mislukt. Die zo vaak in aanraking is gekomen met justitie. Die in de gevangenis is beland. En die in de ene kliniek naar de andere terechtkomt voor detoxing. Maar wat vele mensen niet hadden verwacht, en wat haast onmogelijk bleek, gebeurde toch. Want in 2008 kreeg deze Robert Downey Jr. één laatste kans om iets te maken van zijn leven. Om terug te komen. Om die comeback te maken. Eén laatste kans om te laten zien dat hij inderdaad getalenteerd is. Eén laatste kans om terug te komen. En nu, een aantal jaar later, kunnen we zeggen dat Robert Downey Jr. die kans heeft vastgepakt met 2 handen. En hij heeft die kans niet voorbij laten gaan. In 2008 kreeg Robert Downey Jr. de kans om de personage Tony Stark te spelen in de film Iron Man. En de rest is geschiedenis. Iron Man werd een bijzonder groot succes. En na deze film zouden nog een aantal films volgen rond deze personage. En Robert Downey Jr. groeide, kreeg hoop, heeft kunnen laten zien dat hij het nog kan. En hij kroop uit dat diepe dal
En vandaag de dag is hij een succesvolle acteur en een van de best betaalde ook nog. En hetzelfde kunnen we vertellen over Mel Gibson, over John Travolta, over Brendan Fraser. Allemaal acteurs die vanuit een heel diep dal moeten kruipen, nadat ze die ene laatste kans hebben gekregen. Vanavond wil ik een aantal voorbeelden uit de Bijbel geven, want de Bijbel zit vol van personages die op de een of andere manier in een heel diep dal zijn geraakt. Maar uiteindelijk die ene laatste kans hebben gekregen om ook een comeback te maken. Ik wil u vanavond meenemen naar het boek Richteren. En in Richteren hoofdstuk 16 lezen we vanaf vers 23 het volgende. De Filistijnse koningen kwamen bijeen voor een groot feest om de gevangenneming van Simson te vieren. De feestgangers brachten offers aan hun god Dagon en aanbaden hem uitbundig. En de mensen zagen Simson. En zij riepen: Dagon heeft onze vijand Simson in onze macht gegeven. Die verwoester van ons land, die moordenaar van velen uit ons volk. En de Filistijnse stadsvorsten verzamelden zich om een groot offer te brengen aan hun god Dagon. En om vrolijk te zijn. En ze zeiden: onze God heeft onze vijand Simson in onze hand gegeven. En toen het volk hem zag, prezen zij hun God. Want ze zeiden: onze God heeft onze vijand in onze hand gegeven. De man die ons land verwoest heeft en die onze gesneuvelden talrijk heeft gemaakt. En het gebeurde toen hun hart vrolijk was, dat zij zeiden: roep Simson en laat hem ons vermaken. En zij riepen Simson uit de gevangenis en hij vermaakte hen. En zij lieten hem tussen de pilaren staan. Toen zei Simson tegen de jongen die hem bij de hand hield: laat mij gaan. Laat mij de pilaren betasten, waarop het huis gevestigd is, zodat ik daartegen kan leunen. Nu was het huis vol mannen en vrouwen. Ook waren alle Filistijnse stadsvorsten daar. En op het dak waren ongeveer 3000 mannen en vrouwen die toekeken terwijl Simson hen vermaakte. En toen riep Simson tot de Heere en zei: Heere, Heere, denk toch aan mij en maak mij toch alleen nog deze keer sterk, o God, zodat ik me met één slag op de Filistijnen kan wreken voor mijn 2 ogen. En Simson greep de 2 middelste pilaren waarop het huis gevestigd was en waarop dat steunde, de ene met zijn rechterhand en de andere met zijn linkerhand. Vervolgens zei Simson: mogen mijn ziel sterven met de Filistijnen. Hij boog zich met kracht en het huis viel op de stadsvorsten en op al het volk dat erin was. En de doden die hij in zijn sterven heeft gedood, waren talrijker dan die hij in zijn hele leven gedood had. Richteren 16, vers 23 tot en met 13, de HSV-vertaling. Vanavond moeten we ons één ding beseffen. Soms, door omstandigheden van het leven, raken wij in een diep dal. Raken wij in de put.
diep in de put. En mensen zullen ons uitlachen. Mensen zullen naar ons wijzen. Mensen zullen zeggen, met die komt het nooit meer goed. En mensen zullen zeggen, hij is opgegeven. Maar het verhaal van Robert Downey Jr. en het verhaal dat we net hebben gelezen over Simpson laat ons zien dat wij een tweede kans kunnen krijgen. Robert Downey Jr. kreeg een tweede kans. En het was een laatste kans om te bewijzen dat hij iets kon doen van zijn leven. Hij kon er iets van maken. Simpson werd voor zijn geboorte apart gezet door de Heer. Hij had een bestemming. En gaandeweg moordde hij, we kennen het verhaal, heel veel Filistijnen die het volk Israël aanvielen. Maar Simpson had één zwakte. Hij had een zwak voor Filistijnse vrouwen. En laat dat juist het volk zijn waarvoor hij apart is gezet. Hij moest Israël beschermen tegen de Filistijnen. Maar hoe doe je dat als je een zwak hebt voor hun vrouwen? En uiteindelijk komt hij in contact met Delilah. En we kennen het verhaal. En Delilah die vraagt aan Simpson, hoe kom je toch aan die kracht? Simpson geeft daar geen antwoord op. Maar Delilah blijft aanhouden. En op een gegeven moment, in een moment van zwakte, vertelt Simpson wat het geheim is van zijn kracht. En omdat hij dat vertelt, dat het in zijn haren zit, weten de Filistijnen hoe ze hem te pakken kunnen krijgen. En Delilah knipt de haarlokken van Simpson, waardoor hij zijn kracht verliest. De Filistijnen komen om hem op te pakken. En Simpson die staat op, denkt nog dat hij kracht heeft, maar inmiddels heeft de geest van God hem verlaten. En hij wordt gevangen genomen en zijn ogen worden eruit gerukt. En nu staat daar, aan het begin van de tekst die we hebben gelezen, nu staat daar een man die eens sterk was. Een man die eens een belofte van God had op zijn leven. Maar door begeerte, door zwakte van het vlees, is hij dat kwijtgeraakt. En zijn vijanden bespotten hem. Zijn vijanden kijken naar hem, wijzen naar hem en zeggen, kijk hoe ver hij gevallen is. Kijk, er komt niks meer van hem terecht. Kijk hem eens aan. Hij kan niks meer doen. En het is op dat moment dat Simpson zich tot de Heer wendt, zeggende, Heere, Heere, denk toch aan mij. Maak mij toch alleen voor deze ene keer sterk. En zijn verzoek wordt verhoord. En Samson pakt die twee pilaren, trekt ze uit elkaar. En het hele huis stort in met iedereen die in het huis zat en ook degenen die op het dak zitten. En in dat tweede moment doodt hij veel meer mensen dan hij gedurende zijn hele leven heeft gedood. Job
is een ander voorbeeld. We kennen het verhaal. Job, die wordt aangevallen door de duivel. Raakt alles kwijt. Zijn kinderen, zijn bezittingen, zijn gezondheid. Alles raakt hij kwijt. En we weten wanneer het goed met je gaat, dan heb je vrienden. Maar op het moment dat Job door deze tragedie gaat, raakt hij zijn vrienden kwijt. Raakt hij ook zijn familie kwijt. Zelfs zijn vrouw zegt op een gegeven moment tegen hem van: waarom blijf je vasthouden aan die God van jou? En dan komen 3 vrienden van Job om hem moed in te praten. Maar in plaats dat ze hem moed inpraten, boren ze hem meer en meer de put in. Job 42, vanaf vers 7. Nadat de Heere deze woorden tot Job gesproken had, gebeurde het dat de Heere tegen Elifas, de Temaniet, zei: mijn toorn is ontbrand tegen u en tegen uw 2 vrienden, want u hebt niet juist over mij gesproken, zoals mijn dienaar Job. God is boos over die 3 vrienden van Job. En God legt het volgende aan hen voor. Neem daarom 7 jonge stieren en 7 rammen voor u en ga naar mijn dienaar Job. Breng brandoffers voor u en laat mijn dienaar Job voor u bidden. Want alleen zijn gebed zal ik aannemen, zodat ik met u niet doe naar uw dwaasheid, want u hebt niet juist over mij gesproken zoals mijn dienaar Job. En toen gingen Elifas, de Temaniet, en Bildad, de Suhiet, en Zofar, de Nahametiet, heen en deden zoals de Heere tot hen gesproken had, en de Heere nam het gebed van Job aan. En hier komt het. Je zou denken, Job bidt voor die 3 vrienden van hem, zodat de toorn van God niet op hun zal vallen. Maar in feite kreeg Job hier de kans om zijn leven weer op de rit te krijgen. Want in vers 10 en verder lezen wij: en de Heere bracht een ommekeer in het levenslot van Job, toen hij gebeden had voor zijn vrienden. De Heere vermeerderde alles wat Job bezeten had tot het dubbele toe. Dus Job kreeg veel meer dan hij daarvoor had. En hij kreeg het alleen omdat hij gebeden had ten gunste van degenen, die 3 vrienden van hem, die hem verder de put in hebben gepraat. Maar hij kreeg niet alleen het dubbele. Hij kreeg meer, want in vers 11 lezen wij: al zijn broers en al zijn zusters en allen die hem vroeger gekend hadden, kwamen bij hem en gebruikten de maaltijd met hem in zijn huis. Ze moesten terugkomen. En niet alleen moesten ze terugkomen, de maaltijd met hem hebben. Ze moesten ook, als we verder lezen, zij betuigden hem hun medeleven en vertroostten hem over al het onheil dat de Heer over hem gebracht had. En ze gaven hem ieder een geldstuk en een gouden ring. En de Heer zegende het latere leven van Job meer dan zijn eerdere. En hij had 14.000 schapen, 6.000 kamelen, 1000 spannen runderen en 1000 ezelinnen. En dan denk je, hier houdt het op. Nee, hij kreeg meer, want hij kreeg 7 zonen en 3 dochters. Veel meer kinderen dan hij daarvoor had. Toen iedereen dacht, met Job gaat het niet meer goed komen, zien we dat hij die comeback maakt. Hij krijgt die ene kans om zijn leven op de rit te zetten. Om af te rekenen
met de tragedie die hem heeft achtervolgd. Hetzelfde zien we met Mozes. Mozes heeft een Egyptenaar gedood en moest vluchten voor de farao. Hij vluchtte de woestijn in en kwam in Midian terecht. En daar werd hij een hoeder van schapen. Hoe diep kun je zinken, zou je zeggen? Mozes groeide op aan het hof van de farao, als zijnde een kind, een zoon van de farao. Hij was een prins, hij was voorbestemd om de farao op te volgen. En nu loopt hij in de woestenij schapen te hoeden. En dan krijgt hij die ene kans. God spreekt hem aan op de berg Horeb. Je kent het verhaal van de brandende struik. En dan zegt God: ik heb een grote opdracht voor jou. Ik ga terug naar Egypte. Want jij gaat mijn volk leiden uit slavernij. Jij gaat mijn volk leiden uit Egypte. En het allerbeste voorbeeld uit de hele menselijke geschiedenis is Jezus van Nazareth. De Zoon van God. Laat de troon achter. Kom naar de wereld. Onder ons. Wordt als mens geboren. Als zoon van een timmerman. In Galilea. Groeit op. En wordt een bekende rabbi. En dan komt er tegenstand. De belangrijkste leiders uit die tijd in Israël verzetten zich tegen hem en willen hem koste wat het kost doden. Want hij vormde een gevaar voor hun. Voor hun leiderschap. Voor hun verdienmodel. Want hij verkondigde een waarheid waarvan die religieuze leiders wisten dat het waar is. En we kennen het verhaal. Jezus wordt ten onrechte beschuldigd van alles en nog wat. Hij moest zijn kruis dragen naar de berg Golgotha en daar werd hij gekruisigd. En Satan danste op de achtergrond van blijdschap. En hij zei tegen zichzelf: ik heb gewonnen, ik heb gewonnen. Kijk, ik heb die Jezus van Nazareth verslagen. De Zoon van God. Kijk, zie hem hangen aan het kruis. 3 dagen later, op de 3e dag van zijn dood, stond Jezus op. Uit de dood. Versloeg de dood. Ontwapende Satan. En maakte de weg vrij voor jou en mij. Zodat we vanavond kunnen delen in die belofte. Dat we ons kunnen verzoenen met onze Schepper. Robert Downey Jr. Iedereen gaf hem op. Niemand gaf een stuiver om hem. Kreeg 1 kans. En hij greep het met beide handen.
En hij maakte een comeback van je welste. En vandaag de dag kennen we hem allemaal als degene die de personage van Tony Stark, ook bekend als Iron Man, heeft vertoond. Mozes leek verslagen toen hij voor de farao uit Egypte vluchtte, maar werd de grootste profeet uit die tijd van Israël. Zo belangrijk dat God tot hem sprak van aangezicht tot aangezicht. Simson. Zijn vijanden hadden hem opgegeven, want hij kon niks meer. Het kon niet meer goed komen met hem, want zij dachten, wij hebben nu de macht over hem. Hij is nu in onze macht. We hebben zijn ogen uitgetrokken. Wat kan hij ons nog doen? Maar Simson kreeg één laatste kans. En hij doodde meer Filistijnen in dat ene moment. Meer Filistijnen dan dat hij in zijn hele leven tot dan toe heeft gedood. En Job, zijn vrienden, zijn familie hebben hem opgegeven. Het zal toch niet goed meer komen met hem. Hij is alles kwijt. Het was de grootste tragedie waar niemand er doorheen kan komen. Maar ook Job kreeg een tweede kans. Hij maakte een comeback. Hij kreeg meer terug dan dat hij verloren heeft. Vanavond, ik ken jouw situatie niet, maar misschien kijkt je omgeving ook op dezelfde manier naar jou. Misschien denkt de omgeving ook dat het met jou niet goed zal komen. Dat je een hopeloos geval bent. Misschien heeft jouw omgeving, jouw familie, jou opgegeven. En zeggen ze, die zit voor altijd in die detoxkliniek. Die zit voor altijd in de gevangenis. Die zit zo diep in de put dat hij niet meer eruit kan komen. Maar vanavond wil ik je zeggen, er is altijd een tweede kans. Er is altijd een mogelijkheid om een comeback te maken. En die tweede kans, dat is Jezus Christus. Vanavond staat Jezus Christus voor jouw deur. De deur van je hart. En hij klopt. En hij wacht of je je open doet. Hij kan de deur intrappen, naar binnen komen, maar dat doet hij niet. Hij is een gentleman. De keus om open te doen of niet, ligt in je handen. Jij kan vanavond de keus maken om ook een comeback te maken. Jij krijgt vanavond een tweede kans. En het is aan jou of je die keus gaat maken, of je die kans gaat aannemen met je beide handen. Vanavond kun je een ontmoeting hebben met Jezus Christus. Vanavond kun je tegen Jezus zeggen, ik weet het. Ik heb me verbruid. Ik heb stomme dingen gedaan. Ik heb gezondigd. Ik heb me van u afgekeerd. Maar vanavond besef ik hoezeer ik u nodig heb. En daarom kom ik tot u vanavond. En vraag ik om u mee te dogen. Vanavond kun je die stap zetten. Dus
stap naar herstel. De stap naar vergeving. Vanavond kun je de weg opwandelen. Dat leidt naar verzoening met jouw schepper. Als jij degene bent die vanavond geraakt is door deze woorden. Als jij vanavond geraakt bent door de geest van God. En vanuit het diepste van je hart hoor je die stem. Dat zegt van, ja, nu is het moment. Nu moet ik het doen. Ik wil je uitnodigen om met mij een kort gebed te bidden. Zeg mijn woorden na of luister naar mijn woorden met geloof. Vanavond zeggen we samen, jij en ik, Heer Jezus, vergeef mij voor al die keren dat ik bewust of onbewust tegen u heb gezondigd. Maar vanavond, op dit moment, heb ik spijt. Daarom open ik mijn hart en mijn leven. En nodig ik u uit om in mijn leven en in mijn hart te komen wonen. Ik vraag u, Heer Jezus, om mij te wassen met uw kostbare bloed. Maak mij schoon, reinig mij. Maak van mij vanavond een nieuw mens. In Jezus' naam. Amen. Amen. En amen. Ik wil je uitnodigen, als je met mij gebeden hebt, om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers verschijnen onderaan in beeld. Als je meer vragen hebt over het thema van vanavond, kun je ons ook bellen. We gaan naar een lied. En tijdens dat lied kun je je klein maken. En je hart verder openen. Praten met Jezus. Vertel wat er in je omgaat. Leg alles neer aan zijn voeten. Degene die het gebed niet mee gebeden hebben, maar op dit moment beseffen, ik had het ook moeten doen. Tijdens de lied die we gaan draaien, heb je de kans om het gebed in je eigen woorden te zeggen. Laat de woorden komen uit de diepste van je hart. Het is voor mij een voorrecht om vanavond tot u te mogen delen. Laten we zeggen, tot de volgende keer.
doet voor mij. Hemelse Heer, U die hoog en verheven bent, koning vol glorie en macht. Bent als een kind naar de wereld gekomen, legde
verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de klank van uw stem. Alles buigt voor Koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U baant de weg van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer.
En we zijn bijna aan het eind gekomen van deze editie van Hoop en Zegen. Voor mij was het een voorrecht en het was ook een groot plezier om vanavond tot een ieder te delen. Morgen, als de Heer het toestaat, dan ben ik weer terug. En dan gaat het feest verder om 11 uur in de ochtend met het programma In het Papiaments, Commission Dialogo con Señor. Maandagavond hebben we ook feest. We hebben elke dag feest met de Heer. Maandagavond hebben we het Spaanstalige programma. Overdag hebben we het Papiamentstalige programma. En volgende week donderdag ben ik sowieso weer terug met een nieuwe editie van Hoop en Zegen. En we gaan afsluiten met de volgende tekst. Toen zei de Heer tegen Jeremia: ik ben de Heere, de God van alle mensen. Is er iets onmogelijk voor mij? Jeremia 32, vers 26 tot en met 27. Is er iets onmogelijk voor mij? Laten we de rest van de avond op deze vraag nadenken. Is er iets wat voor God, de koning der koningen, de Heer des heren, degene die alles geschapen heeft, is er iets wat voor hem onmogelijk is? Dat betekent ook dat, ongeacht in wat voor omstandigheden je je bevindt, God is bij machten om het onmogelijke mogelijk te maken. We hadden vandaag een hele lange thema, maar het zij zo, soms hebben we van die lange thema's, ja, we varen op de Heilige Geest. En het thema van vanavond sluit aan heel mooi bij deze tekst. Want ik weet niet in welke situatie je bevindt. Ik weet niet wat je nood is. Maar vertrouw erop dat God elke omstandigheid ten goede kan veranderen. We gaan afsluiten met het volgende lied. En ik vraag de Heer om u allen te zegenen. En om de dagen die nog resten van deze week, om die ook rijkelijk, maar ook rijkelijk te zegenen voor elk van jullie. En ik zeg hopelijk tot morgenochtend, anders zien we elkaar volgende week donderdagavond weer bij Hoop en Zegen. We gaan afsluiten met het volgende nummer. Let's go. 1, 2, ha. So